Precies, ik praat wel met jullie zelf. Oké, we hebben onze streetverlevering. Wat? De street volledig? Ja, in de Vries. Dus we Nee, daar kom ik erop, joh. Ja, we hebben ons een keer die beste man. Ja, 12 vingers in de neus en 1 in de reet. Hoi, wat is dit voor lompigheid? Wat hebben we lagen? Oppakken! Ik praat van Fries, hè, Donut.